In 2030 wonen er 60.000 meer mensen in deze stad, in Rotterdam. Hoe ziet de stad er dan uit? Stap je dan nog in een benzineauto? Is het dan nog zo dat een pakketje 3 keer bij jou thuis bezorgd wordt? En is het dan nog zo dat je oma met de taxi wordt opgehaald? Hoe ziet die stad eruit? 11 april, Mobility Matters in Rotterdam, gaan we in op de vraag hoe de stad van de toekomst op mobiliteitsgebied eruit ziet. Dat doen we aan de hand van 3 thema's. Dat is health, for everyone, oftewel voor iedereen is mobiliteit beschikbaar. En smart, slimme mobiliteit. Die 3 thema's kun jij bij zijn om een beeld te krijgen hoe de stad van de toekomst eruit gaat zien. Zorg dat je erbij bent in de doelen. Sprekers die er onder andere zijn Gil Peneloza en Thomas Rauw. Het hele programma check je op mobilitymatters.city en meld je aan. Dan zien we elkaar 11 april in Rotterdam.